Tutti Frutti is een Vlaams project rond gezondheid, rond fruitschool. Wij vinden dat vanuit de gemeente ook heel belangrijk. Wij hebben ook een charter gezonde gemeente ondertekend met verschillende partners, waaronder ook de scholen. En daar zijn wij heel blij dat alle basisscholen van onze gemeente meedoen aan die dat Tutti Frutti project. De scholen deden gewoon mee en ze hadden een bepaalde dag dat ze een stukje fruit namen. Maar deze scholen die we vandaag bezoeken, dat zijn eigenlijk de winnaars van een Tutti Frutti wedstrijd. Dat was nog iets extra. Dat was een wedstrijd die liep van november tot maart. En zij deden dan met de kinderen elke dag, namen zij een stukje fruit of groente extra samen. Nuttigden zij samen met de kinderen. We hebben fruitstokjes gemaakt. En een fruitspelletje gespeeld. Ik heb heel veel fruit gegeten. En ik had ook, als ik het niet moest, had ik toch geproefd. En dan moest ik het wel. We hebben voor Tutti Frutti fijn geknutseld en extra veel speciaal aan om veel fruit te eten. Stop niet in je ogen, maar stop het in je mond. Fruit is ook lekker en belangrijk voor de gezondheid.